Hier volgen enkele mededelingen betreffende coronavirus op Curaçao. Goedemiddag, vandaag weer de dagelijkse update van de gebruikelijke cijfers die we geven. Er zijn een aantal mensen getest gisteren. Van een aantal die getest zijn is er weer eentje teruggekomen die positief getest heeft. Dat betekent dat die de ziekte COVID-19 heeft. 2 andere personen die hebben inconclusief getest. Wat betekent dat? Zoals ik al vaker heb geprobeerd uit te leggen, de test bestaat eigenlijk uit elke test bestaat uit 2 genen op de virus proberen aan te tonen en allebei moeten positief zijn, wil je de test als positief kunnen afgeven. Nou, het is inconclusief als eentje positief test, de ander negatief. Dus er zijn 2 personen die inconclusief zijn, die zullen we opnieuw gaan testen, maar voorlopig zullen we ze behandelen alsof zijnde positief. Wanneer kan dat gebeuren dat het inconclusief is? Of aan het begin van de ziekte, wanneer er nog niet genoeg virusconcentratie is in het lichaam om allebei positief te testen. Het kan ook zijn aan het eind van de ziekte, wanneer het al bezig is te tanen en dan kan je hetzelfde resultaat krijgen, dat de ene positief is en de andere niet. Wij denken in beide gevallen dat dat laatste aan de hand is. Daarom zullen we de mensen in ieder geval toch beschouwen alsof ze zijnde positief, terwijl we dat niet kunnen aantonen. En we testen ze opnieuw om zeker te weten waar we zijn in het proces. Degenen die geïsoleerd zijn, dat zijn dus alle 3, die blijven binnen, verplicht. Die kunnen niet naar buiten toe gaan. Die hebben ook instructies gekregen, ook voor de huisgenoten. En die zullen we blijven vervolgen. Degenen die positief testen en ook degenen die geïsoleerd zijn, die kijken we naar wie zijn hun contacten, met name degenen die ze vaker zien en van dichtbij meemaken. Dat zijn de zogenaamde hoogrisicocontacten en die gaan we 1 voor 1 na en zullen ze ook traceren en in de gaten houden.